Ivan Gevaert, een pionier van de foto-industrie, een cultureel mecenas ook, is overleden. Heel Vlaanderen loopt achter de lijkbaar naar de Sint-Josefskerk in Antwerpen. Thuis hadden ze bij Gevaert een winkel voor inlijsten van gravures en foto's. Daar was Lieve in 1890 begonnen met de productie van fotopapier. Het werd een wereldwijd succes. Op de begrafenis Frans van Kouwelaert, de katholieke voorman, bestuurslid van de nieuwe fabriek. Met de steun van die Antwerpse burgemeester werd Gevaert ook stichter van Vlaamse scholen en van het Vlaams Economisch Verbond. Van Kouwelaert bracht koning Albert ook naar het Gevaert paviljoen op de wereldtentoonstelling van 1930. Ze gingen er kijken naar de Gevaert fotoproducten, vooral het wereldberoemde fotopapier, van blinkend tot mat, in alle soorten. De mode van de tijd leverde hem zeker gewin. De Vlaamse industriebaas had reden om fier te zijn, ook over zijn werkvolk. De laatste afstap op zijn tocht naar het kerkhof is dan ook zijn fabriek. Heel het personeel is op zijn zondags gekleed voor het afscheid. Hij wou werk en welvaart verschaffen aan duizenden werknemers en hun gezin. Zo staat in zijn biografie. En hij wou het ganse volk optillen, economisch en cultureel.